ZVL. Omroep ZVL. De Terneuzense wijk Lievenspolder is vanaf zaterdag een gezonde buurt. Nieuwe speeltuinen en aanpassingen aan bestaande toestellen werden door Jantje Beton, enthousiaste wethouders en uiteraard de kinderen uit de omgeving geopend. De eerste plannen werden zo'n 1,5 jaar geleden al gemaakt. En toen zijn we eigenlijk met een startbijeenkomst begonnen met kinderen en bewoners. En toen zijn we eigenlijk gaan kijken, waar ligt nou de vraag? Wat willen de kinderen nu graag in deze buurt om meer te kunnen spelen, bewegen en elkaar meer te kunnen ontmoeten? En daar is uiteindelijk deze plek en de andere plek bij het Rozenpark uitgekomen. De meeste en belangrijkste input kwam uiteraard van de kinderen zelf. En die wilden vooral één ding. De kinderen gaven aan van we willen heel graag het vakantiegevoel in onze eigen wijk hebben. Nou, vonden wij heel mooi om daar iets mee te doen. En ze wilden meer uitdaging qua spelen. Een kabelbaan was een hele grote wens. En een boomhut kwam er denk ik echt 100 keer uit bij alle kinderen van de school ook. Dus die staat hierachter. Hebben we een soort semi-boomhut op een heuvel laten plaatsen. En dit is volgens mij heel erg helemaal naar wens van wat de kinderen uit de buurt wilden. Dat brainstormen gebeurde met de kinderen. En over dat proces kunnen Jalisa en Latifa alles vertellen. Een beetje met z'n allen in één kamer zitten en allemaal ideetjes bedenken. En wij hebben het zelf gedaan op school. En dan wij hebben dan een soort zandbakje gehad. En dan moesten we daar al onze ideetjes wat in ons hoofd kwamen samenwerken. En dan kijken wat eruit uitkwam. We werden ook uit de klas gehaald om dan meer dingen samen te doen en vragen te stellen. En toen gingen we ook kijken met de hele klas naar het speeltuinbad. We gingen ontwerpen en zo. Een van de doelen voor de nieuwe speeltuinen was dat alle kinderen kunnen spelen. Er was één meisje die gaf aan van eigenlijk is er heel weinig voor kinderen met een beperking. Dus er zijn een aantal toestellen voor inclusief spelen neergezet. Heel mooi met voerpanelen en een rolstoelcarousel. En hier ook, want de paden hebben we bewust ook verhard. Zodat die kinderen ook, die misschien wat minder goed kunnen zien of minder mobiel zijn, hier ook gewoon terecht kunnen. Dan kunnen kinderen die bijvoorbeeld niet op de kabelbaan kunnen ze wel gewoon spelen. En niet dan alleen naar andere kinderen kijken die wel kunnen spelen en dan hun niet. En wat de dames, die zelf veel gebruik zullen maken van de toestellen, het leukst vinden? De kabelbaan. De kabelbaan sowieso wel, ja. De boomhut. ZVL. Omroep ZVL.